Onlangs werd bekend dat Meijerijstad in de verkiezing tot meest toegankelijke gemeente is doorgedrongen tot de laatste 12. De gemeente werkt voor het verbeteren van de toegankelijkheid samen met allerlei organisaties. Eén daarvan is de stichting Toegankelijk Meijerijstad. Deze stichting is gesprekspartner voor het gemeentebestuur als het gaat om het verbeteren van de toegankelijkheid zowel van gebouwen als in de openbare ruimte. Rien van Raay is voorzitter van deze stichting en hij schouwt samen met vrijwilliger Rien Rijken regelmatig gebouwen. Vandaag is het Gildegebouw in Schuinel aan de beurt. Wij gaan in principe eventjes kijken naar een bestaand gebouw van het Gilde om te kijken of dat dit toegankelijk is voor mensen met een beperking. Zelf zit ik in een sportrol in een rolstoel met handbike en u hebt net kunnen zien dat ik toch al moeilijkheden heb met de toegang tot de poort. Hij is vrij steil en mensen met een scootmobiel die zullen daar heel moeilijk tot niet doorheen kunnen, omdat wij altijd voor ons een meter vrije ruimte hebben. Het schouwen gebeurt aan de hand van de checklist. En die checklist die gebruiken alle vrijwilligers die gebouwen en andere accommodaties gaan controleren. En die checklist bestaat uit verschillende onderwerpen. En dat zijn onder andere de bereikbaarheid van het gebouw, zowel met openbaar als met eigen vervoer, de toegankelijkheid, de informatievoorziening, de toiletruimte, kun je met een rolstoel aan tafel zitten, de hoogte van de bar, de nooduitgangen en andere beperkingen voor personen in een rolstoel of scootmobiel. Dit mag niet meer zijn dan 2 centimeter hoogte. Dus ik kan heel makkelijk binnenkomen. Waar wij ook heel vaak tegenaan lopen, dat is dus ook het bargedeelte waar wij iets kunnen bestellen. Normaal is dat voor valide mensen deze hoogte, maar voor ons wordt het aangepast op een lagere hoogte, dat wij dus ook, dat ze ons kunnen zien dat we iets willen bestellen, maar ook iets aan kunnen nemen. We moeten ook weg kunnen. Als we voor binnen kunnen, moeten we achter of bij een nooduitgang de deur uit kunnen. Meet weer 2 centimeter, dus dat is goed. Hij ziet dat we makkelijk naar buiten kunnen. Het is allemaal verhard, dus daar zijn ook geen problemen mee te verwachten. Zelf kan ik er nu makkelijk door. Maar wij sporten dus met een sportrolstoel. En die sportrolstoel die is 1,20 meter breed. En dan kom ik hier tijd tekort. Of tenminste breedte tekort. Toilet op de goede hoogte. Ja, dat weet ik uit ervaring. We hebben nog geen alarmmelding. Dus dat is een ringleiding die we rondom moeten hebben als iemand valt. Dat die dus aan de bel kan trekken. 50. Ja, dat dus. Hij voldoet helemaal aan de voorschriften. Kijk, deze kapstok die op dit moment gewoon hier hangt voor mensen zonder beperking, ja, is goed. Maar voor ons als rolstoelgebruiker hoort hij dus op 90 centimeter te zitten. Dan kunnen wij ook ons jas kwijt. Dat er nog niet op alle plaatsen rekening wordt gehouden met rolstoels, blijkt als er buiten een container op een invalide parkeerplaats is neergezet. En je ziet achter mij, ziet je dus 2 invalide parkeerplaatsen. En wat hebben we hier nou nu gedaan? Men heeft gewoon een grote container vol met puin op die 2 parkeerplaatsen neergezet. Het is voor mij onvoorstelbaar dat zoiets kan, waarom niet een andere parkeerplaats? Ook trottoirs zijn voor rolstoelen soms een lastig te nemen obstakel. Dat de mensen heel vaak de fietsen zo her en der neerzetten of reclameborden waar we omheen moeten cirkelen om onze weg te vervolgen. Mooi dat alles nu is gecontroleerd, maar wat gebeurt er nu met alle opmerkingen? En de uitkomst van onze checklist die vatten wij samen in een rapport en dat rapport stellen wij ter beschikking van onze opdrachtgever. En dat is meestal eigenaar, beheerder van het gebouw en de gemeente.